Dossier sur l'esclavage, repris dans Vengeance à la Réunion, pages 34, 35, 36. Vous voyez la photo de la cérémonie de commémoration de l'abolition de l'esclavage du 10 mai 2009 à Paris. Le 10 mai, on fête la commémoration de l'abolition de l'esclavage en France depuis la loi dont on va parler à la fin de ce dossier, la loi du 10 mai 2001, dite la loi Taubira, qui a constitué le 10 mai comme le jour de l'abolition de l'esclavage. L'esclavage. À partir du XVIIe siècle, la France, comme le Portugal, la Hollande ou l'Angleterre, possède de nombreuses colonies et elle a besoin d'une main-d'œuvre. On a vu ça en classe. Arbeidskrachten. L'œuvre is het werk. Une main-d'œuvre is een werkhand als het ware. Arbeidskrachten pour exploiter leur richesse. Ja, ze hebben kolonies, daar is rijkdom, la richesse. En dus ze hebben werkkracht nodig om die te exploiteren. La traite des Noirs, de handel in mensen met een zwarte huidskleur, omdat ze uit Afrika kwamen, va alors s'organiser dans un commerce, in een handel, die we noemen le trafic triangulaire. D'Europe en Amérique, en passant par l'Afrique. Les bateaux français, un bateau c'est un boot natuurlijk, qu'on appelait et qu'on appelle encore les négriers, ils quittaient les ports, le port de Le Havre, die op de Seine ligt, in Normandië, le port de La Rochelle, die op de Loire ligt, net ten zuiden van Bretagne, le port de Bordeaux, die nog verder in het zuiden ligt, op de rivier la Gironde, in het zuidwesten van Frankrijk, le port de Saint-Malo, een zeer mooie havenstad in het noorden van Bretagne, helemaal omwald met een vierkante stratenplan, prachtige toeristische bestemming, of le port de Nantes, een haven die wat verder op de Loire ligt. Je komt La Rochelle voorbij, maar dan dieper ligt Nantes, toch een vrij grote stad, met relatief ver in het binnenland een belangrijke haven. Les ports remplis de marchandises, daar waren goederen. Ils arrivaient sur les côtes africaines et échangeaient leurs biens, hun goederen, contre des esclaves. Het was au Sénégal, à l'île de la Gorée, qui servait d'entrepôt van pakhuis d'esclaves. Les navires, naviguer is varen, dus die navires zijn vaartuigen, traversaient ensuite l'Atlantique, de Atlantische Oceaan, traverser, erovergaan, pour rejoindre, om joindre, erbij te komen, rejoindre, tot daar te gaan, les colonies, avant de revenir en Europe, remplis de produits tropicaux. Men heeft dan producten uit de tropen mee, bijvoorbeeld vanille uit La Réunion, die op die manier bij ons is binnengeraakt. Quelques chiffres. Il y a eu plus de 3000 expéditions de bateaux négriers à partir de plus d'une quinzaine, een vijftiental de ports français. Le nombre d'esclaves sur l'île de la Réunion est ainsi passé de quelques centaines, van enkele honderden, au début du XVIe siècle, à près de 50 000, 100 ans plus tard, 100 jaar later. À cette époque, in die periode, les colons, de kolonisten, étaient 2 fois moins nombreux que les esclaves sur l'île. Entre 1676 et 1800, près d'1 million d'esclaves auraient été conduits jusqu'aux Antilles. Les Antilles
zijn een aantal eilanden op het einde van die eilandenreeks die net tussen Noord-Amerika en Zuid-Amerika ligt en waar onder andere de eilanden Cuba, Haiti, Jamaica liggen, maar dus op het einde meer naar Zuid-Amerika toe heb je, ze beginnen bij Florida, bij het puntje daar van de Verenigde Staten. Het eerste van die eilanden is Cuba. En dan volgen een aantal grotere eilanden, waaronder Jamaica en de Dominicaanse Republiek en Haiti op de andere kant van dat eiland. Maar op het einde zijn het de Antillen. Daar zijn ook Nederlandse Antillen. Curaçao ligt daar, Bonaire ligt daar. Goed. Jusqu'aux Antilles. Le Code noir, la vie des esclaves dans les colonies françaises des Antilles, de Guyane. Guyane is een Franstalige staat die in het noorden van Zuid-Amerika ligt, net naast Suriname, waar die een Nederlandse slavenstaat was, et sur l'île de la Réunion. En dus op dat eiland dat helemaal aan de andere kant van Afrika ligt, maar dat ook een belangrijke vindplaats is geweest voor slaven, était réglementé par le Code noir. Le Code noir est rédigé. Rédiger is opstellen. Voor rédiger, moi je rédige un examen, ik stel een examen op. Il était rédigé, ce Code noir, sous Louis XIV en 1685 et il définissait, en 60 articles les rapports de betrekkingen entre les maîtres et les esclaves. L'article 44, par exemple, verklaren, que les esclaves étaient des meubles, que se partageaient les héritiers. De erfgenamen mogen dus de reeks slaven die papa of mama heeft bij het overlijden onder elkaar verdelen. Page 36, l'abolition. En 1789, dans son premier article, la Déclaration des droits de l'homme et du citoyen, de verklaring van de mensenrechten en van de burger. Dat is de eerste van die allerbelangrijke mensenrechtenverklaringen, namelijk de verklaring van de Franse Revolutie van 1789. Elle revendiquait, ze eiste op, een revendicatie, een opeising, ze eiste op l'égalité entre les hommes. Er werd in die verklaring gezegd dat de mensen gelijk zijn. Les hommes naissent et demeurent égaux, libres et égaux en droit. Wat is mij hier als bericht binnengekomen en moet ik daar dringend op antwoorden? Is dat nu wel? Ja, ik ga daar straks op antwoorden. Les hommes naissent et demeurent libres et égaux en droit. Naissent, worden geboren, et demeurer. Een demeure is een huis, omdat je er verblijft. Demeurer is een wat chiquer woord in het Frans voor blijven. Ze blijven dus vrij en gelijk in rechten. Mais dans les faits, in de feiten, il a fallu attendre, il fallu zou een passé simple geweest zijn, maar il a fallu een passé composé. Men heeft moeten wachten, van falloir, een van de uitzonderingen in jullie subjonctief. Il a fallu attendre un décret de 1794 pour voir l'esclavage aboli. De slavenhandel afgeschaft, officieel 1794. Cependant, maar, ce décret fut annulé. Dat decreet werd weer ingetrokken par Napoleon Bonaparte en 1802. Let op, ze zeggen hier par Napoleon Bonaparte. Hij heette toen nog zoals hij heette, Napoleon Bonaparte, en hij was toen nog eerste consul van de Republiek, weliswaar al een consul die geen andere consuls meer tolereerde en dus eigenlijk een soort dictator, maar hij had zichzelf nog niet tot keizer gekroond. Dus men noemt hem Napoleon vanaf 1804, wanneer hij keizer is, maar in 1802 was hij nog consul-dictator en wordt hij dus nog met zijn volledige naam genoemd Napoleon Bonaparte. C'est finalement sous l'impulsion de Victor Schulzer, impulsion onder de impuls, un homme politique, que l'esclavage est définitivement aboli dans toutes les colonies françaises. Maar daar staat een
tikfout in dat boekje, dans toutes les colonies françaises, met nog een S achter, comma, le 27 avril 1848. Ce n'est donc pas seulement M. Lano qui écrit par moment une erreur, tiens, des élèves aussi par moment, mais c'est pas grave. Il faut accepter une petite erreur, mais il ne faut pas toutes les accepter. Les colonies françaises, natuurlijk françaises, moet daar in het meervoud staan. La loi du 10 mai 2001, dite genoemd, dus waarvan gezegd wordt, la loi Taubira, naar Christiane Taubira, de minister waarvan je daar het gezicht ziet hoger op die bladzijde, reconnaît dans son premier article que la traite négrière, de negerhandel, zoals ze dat in het Frans nog altijd noemen, et l'esclavage dans les colonies françaises. Ze schrijven dat daar nog eens zonder S. Waarschijnlijk is er een reden om dat zonder S te schrijven. Ik vind dat toch vreemd. On constitué un crime contre l'humanité. Ik ga die kolonie Française tegen het mondeling examen eens opzoeken, want dat is toch vreemd. Un crime contre l'humanité. Een misdaad tegen de menselijkheid. Pour ne pas oublier la cruauté, cruelle, wreed, la cruauté, de wreedheid, de ces terribles, afschuwelijke praktijken, terrible pratique, cette loi impose, opleggen, également qu'elle fasse partie des programmes scolaires. Impose qu'elle fasse. Impose, opleggen, wordt dus beschouwd als een wens. Vandaar impose qu'elle fasse, met een subjonctief. Legt op dat ze deel zouden uitmaken van het schoolprogramma, wat wij nu trouwens aan het doen zijn. Chaque année, le 10 mai, est commémoré l'abolition de l'esclavage. Elke 10e mei staat men in Frankrijk stil bij de afschaffing van de slavernij. Même si tous les pays du monde l'ont officiellement aboli, er is geen enkel land ter wereld nog die zegt dat slavenhandel kan, mais l'esclavage est aujourd'hui encore présent. Ja, er is nog altijd slavenhandel. Dans le travail des enfants, in het werk van kinderen, kinderarbeid, in het werk van mensen die daartoe verplicht worden, le travail forcé, bijvoorbeeld in Eritrea is dat zeker het geval. Ou la prostitution. Heel veel prostituees zijn daartoe verplicht geweest door bijvoorbeeld gempooiers. N'oubliez pas de bien réfléchir sur la déclaration des droits de l'homme et du citoyen et de bien réfléchir sur les droits, la liberté, vos droits. Quels sont vos droits, quelles sont vos libertés que vous avez et que des esclaves n'avaient pas. Nous ne sommes plus esclaves. Nous sommes des hommes et des femmes libres. Profitez de votre liberté. Nous avons la liberté maintenant de faire le bien. À nous de le faire. Merci pour votre attention, mes chers élèves, et au plaisir de vous revoir à l'examen.